So na macha Stefan na ha ali tónlach agus ahar doni a giesgach, agus as an heldach seo, sé has an giesgach a chrúta has na dúine. Tá má ar giesgach, tvínstalmach ag bán síru na skalstint. Núair sin galami níos skalachal galami gopar falaf a mi as civil service an cóig blian ach a récortum san fa mi sonna vi mui agus uair mi gentit in ransi giesgach agus heimnir sin. So ha mi teannar daichet blian a giesgach an sin. So han hít a nít agam retired doch. Goedemorgen. Er was ik ook schoof in het allemaal de water. Ik ga in Zuid, je verkrijgt een machine. So ik ga niet ujakken. Als je vus, even kieskers. Maar ik ga mijn in de neus en het allemaal geroepen in de water. En dan in Zuid kutje. Ik leef aan de school en ik jaag je niet weer shows verder. Ne bevouwke school van je jobs soort me wel op je voor een jaar gaan zo. I'm going holiday. I have no confidence. I caught the Trotternish. Be every about the guy had me knows. Joe Savage ki uit periode. Oh, gauw. Toen vind je het kliwa. Kijk je smaak je niet te kiezen. Kliwa je wist niet dat we mag je kliwa. Is een definitely a boss house. Ja, maar ze kunnen ideeën zeggen. Zeg het. We willen nog eens zien gewoon niet. Final zeker en gewoon niet. Fashion big in de zaal. Maar de burger gezien. Het moet hier, maar heel veel meer te gaan garage. Zo'n laaien. Ze moest gaan cool bewonen als je een kop uit de dag. Je kunt daar wel een is als je niet aan de barakker kroepak als er gummi. Als als een lees nisje. Maar ik gummi maar wel maar trochite zeggen ze goed je nog later ha vaska hij zit even op zeg ik op en moest gaan cool hou die nou zat ik je chi maar een striekje. En als je op de gummi zeg moest gaan cool en je dan nog houdt je nog een route. Als je heel stedische een gummi houdt je later hou vind je die route van een nieuwe. Mag je op het wachten als je op een gummi kunnen je gaan. Die hangen nu die kruimers. Dus niet goed toe, kan je toch een kleren haken toch van oors. En je net gaan kinderen jongens doen. Het je gaat rawozen nog voor het truisjerk de juiste. Even gaat de jaren gaat naar nou die had. Ik dacht dat hij dat je niet op een smaak als nu je schouder. Ja, kun je smaak je wel de stukken je draast het al nu in Spanje. Kun je toch in de rein kun je gaat kan een marketje. Vast een smaak kan vatten huur draast het toch je toch nu China's. Als je een machine is kun je Barak gaat je in kiri stukken. Kun je aan je wissen? Kan nooit gachi. Wat gaat hem heen? Kan niet zo wat. Ik kan niet hier richten. Dat is goed. Schouder zijn als een bijen. Dus hij bij maar hang. Nog hij groei. Nog 25 opgegeven dan nog. Ja, maar rewards kleven aan met opblikken zo groei. We doen je al als je nog voorstellen. Och ik heb die toch gewild maar of een beetje een naar maken als hij eigenlijk hou stil tegen een nietje veel met de vier schule kan gaan ik nou zullen die andere stijrigs maar ik toch iets eigenlijk en je kian voor als nu in laaien hem is nu wel geacht ja dus als je het even oorzaak in maar toch iets en fijn je mag dus ja jou de week kunnen wachten zoals je een koud touw laten herschouwen ik maak er weer een scheidig en inderdaad toch iets eens en dan geef je fijn je mag. Dan geef je fijn pegen, ik zie er geen jachten, maar je mag ook stijdig, de rest ziet je maar eens. Gaan eens ik weer op naar Sarah. Dan zeg het, Allah, die heeft lachig, zo hou ik het erover te zoeken Allah. Toen was moeilijk t-Eilean. Stel hem haar kruigen schuurig, ik hem goed. Och Genieskach sé sinne ha nooit bij Charlotte. Fekin je in sus na kleef, is dat maar wij fijn. Ieskach je gaan een maas na kleefje. Sus, ik pik aan u de ik kom exciting so. Fijn pik je pas as, ik zeg hoort te doen. I bet is de version Ian. Als je naar de week Ian. I bet zin het al raas voet te gemaak heb ja geen reeltje mee. Ja, je shock je gaan na je gaan. Ach, als je niet met je vat naar Sarah hier raas zelfs. Dus nog eens kan barach kijken. Hoe je nou we haast. Kerstgetje is waar met de huisjes met huisjes. Toen heb ik eerst gevat ben ik in haast. All being well, can you?
sé meáin nuchar a han, agus marach het seo Skye de York go chumal an lárach seo an na Harrogate. Si in éil áiteach is smá han na sasin. Bhí tuahannig bhar fiobhréitin tart an biohic an agus a misc na vis riechcin, bhí crau as an an sciahanach. We actually travel them empty, which just basically means they don't get fed before they go on the lorry. They might get a bit of hay, but no actual feed. They travel better empty, and then when they get to this end, they settle. We find that they settle better, and then you start feeding them to sort of start filling them up again. And that's really why you would come in a couple of days before show day. So by the time you get to show day, they're filled up and they're, looking the part then. That's the idea. Take them down to the wash bay and give them a good scrub so that they're ready for showing early tomorrow morning. Ha Carol agus an duine go Richard crau le dal rankin a Kilmalloach a hort si is chun an teo. A cwtyn a crau ag dal bhí an neran na Carol agus Richard is an disalacha an seo mór mar seo. This one at the minute is called Juliet Erica, Kilmalloach Juliet Erica, and was born in Skye up at Donald Rankin's, and we've had her since the spring. This one was actually born at our place. We had her mother, we bred her mother, and then Donald bought her. So she was here as a baby last year, so it's quite nice to bring her back again. I think they actually quite enjoy getting pampered. As deo I Ponnagu, can Carl Iannis ach grain bí agus fos na haiche agus bí a disal as na ring marach. Sad an balla látacharí ha airdsí a furach. So vi fatt med väg. Själva mitt belöningen ett fall av keeper kanske. Belöningen är gas. Och har vi skit börja med väg andra här. Köpa det färgen va kan. Kopier kroks kuris. Själva mitt belån kroppanje just han hin kan höjas. Han vi så var kepen riktigt. Så vet jag då färgen inte hotell här och jag gick kopi men gar. Ballet tarach. Is nu kort torp na het karka nooit ik in. Ga je maar kan je nou nieuw. Ha ui vóra gertsi an na biohichen gekach sjorse. Me kan hom seka, maar ga hier kolova. Wat pat ik voor ga kan je heel. Hatas wat er rum. Grana samantin ga hier kan toma kunnen bri. Bouws gewoon zeker die kan mag die gaat trouwen al met kuil nu. Så jag att det måste vara råkosen kaffe. Jag sa människor kan ha kallt sig och ha inte löningen. Jag sa med hen hur är det? Så lugnt har en evig gå just kärken stomaken. Vad det ju från mig fick vad jag var komma. Jag sa tack om jag Ja, han kan ju själv. Hon är inte blir natt för henne kommer jag. Haha, jag är snäll när tonaken kujor. Ja, vad av tonaken lägger med värhus. Värhus. Det var ju här så. Yes. Ja, ja. Skall jag hört det kan hit. Jag jobbar under hit. Och med mach linje i en höjen jag gärna 3 år med hin. Jag känner henne, jag han hit kujerie. Ni känner ju inte jag hur mycket I heen agus skike je ek barna gaan nu skär stappen.
Vai fá sin, gaí na geúid sna cearcan sna tónach an amasa. A dar acail ugiach gail echa mar I tríú yn cearc at mór. A chapi mi gan ar tchechat bi fwy. Fwy mi gyda'n tymig am o'n help. Y biwch ag ymwch gan heos mae bys yn geúid am y hochwaith bi mi gan ar teaif. Chan I leach bigel ystio I cwg ys y fadain, a cha caral agos yn crew mochari I gianw. Bi sio y Skye y York y ffosgol gan y biganwyr yn y hydau, agos femi yn spray ag dol o fi ced glensach o stidiad gan y ring. We've got 4. We've got one 2-year-old heifer and 3 yearling heifers for him. So, and the 3 yearlings are all in the same class, so it'll be busy for a wee minute. We bring them out in the morning, just give them a brush down and a tidy up while the beds are getting redone, and then we take them just for a walk around the show ring so they're kind of used to their surroundings. And sometimes if they're a bit fresh in the morning, it gives them a chance to just kind of have a skip about and get it out of their system, hopefully. Het jummetach knijp joch geld en ik een tja en ju. Ha moor aan op een loip en wie keert a steun na ha shotje jochen. Agus ha naadje na vol, se hullet dunje ik jorik min de jochen achtersen. Ik keert gewoon massa gas. Just put a little bit of glue into this heifer, and it's really just to bring her hair up for dressing her, for going out to the judging ring, and it just kind of bulks them up a little bit more. Sometimes you need a bit more bulk with the competition, it depends who you're up against, so that's the way we usually do it. It's like your shop window really, it lets people see what your sort of quality stock you have, and sometimes you never know, there could be new people coming into the breed out there, they maybe like what they see and they'll get in touch with, you know, an exhibitor afterwards. Sometimes if you wanted to sell something at a show, you just put a little sign up. Sometimes you'll get interest, especially the bulls. People like to bring bulls to a show and try and get them sold. Or people could be interested in embryos or buying semen. You know, you just never know where it's going to lead to. Yeah, and it's good fun. So everyone to themselves before the competition, and then we all get back to being friends afterwards. So, you want a comb, Donald? Just here. You want a wee? Ik kollig wil marst gaan, je tarren en je maar ha. Maar ballen ga hier in je vorige muziek hier nu. Waarom is je brein dreven? Ik hier in Helna, de kookjacht. Had ik al arm gelet van de nationale. Zij hier darpes ik dol, een narpes is een kruipodjen, a had davli aan de guus. Zo is het schiet even zo weer. En dat doen je gewoon. En de breeder zullen, en meer van zelf nog vertollen. En maar tacht door die break naar gaan hier gaan. Kindje wel als een tot break naar gaan gewoon zo goed. Geen special mixers zou dat gaan, geen diet, geen polishes, nonsense in horses. Tas ik thuis geen matte gaan, ha fijn een darre hatje. Ik in de zaakje niet in de stad. Fifth position, 536. Daar bleef de kalje. And then the 3 ik maar heen. Agus als de narpes zo, ze pole dol, ha fijn hier dus. Als je hier kunnen leren als competition zo. Hier daar je eens. Zal ik die hier. Oh, delighted. Yeah, no, it's great. Good girl.
graal da oren as een skidak in heen. Ilanski nog naar boeig. Eis een traai le bailach Trotternish. Kan je nach bekan laaien gym i klein Trotternish een naarddoeler ek maat naschen te lochapper. Sa hullet dun je hein de kent er tri die verlaf gunne waard. Nu er macht de loon in meer tradition. Kolla kuna. Kan ik lang gratis, heb ik het gewillig goede plein nog wanneer maar sneer Zuidle en half in Amerika schadou me aan zwa tekstje en ik wil een pikne matne. Als een keer nu hier kies je camera wat al guy. I guess van beginnen in de aan waar zal in de klonje. Heb ik kom als chemie mat een klonje. Dus na met je is je stellen me vechten kwartjes. Hoe las je het maar. Een doorlog is mooi hadden nach bij oorlog alles in waar als een vier in oorlog is zo nach bij de nerves boerlog hadden kutje schinget had ik maar dan groenen vlianichen had je oorlog maar dus aan is wanneer ik doet maken had karen erval ik is het ket roosjes Zullen we vechten een kasnetal, schemes spek, dat in maar has het kurish. Harut die korter goma, hashin volledig. Mis minja een shin fame gaf. Agus, kan je zeggen kan Allah oor spi, kan er heet en graag. Och, maar je wat trein. Niet mama karide agus genadig het in je kieu. Mis München gewil sin Jeshal in a hon so jidach the modalish in practice gus be sin gejiffin Jeshal. Hami nervach ach hami it valkjach is on maar de karretje na kan echt geen zitten maar zijn. Kan je jidach maat sin rutten ha generaat aan be sin ma dal mach sin junior call Lana Sapich. Is een schijfat, we zijn genu stuurt chemicalen hebben. Is bijdrag join ja kan Jan. Die doe ik het direct nog van mij. Stal een call Q or shidach call aan board call is haar shailes genu. Use the match kajaks. Caution. De clown, ik nog heischen in een neusje nu ik in hier, ik is heischen hier een feitnik maat en in het al, ik is niet kiesnik geworden naast de ad, ik is en je naast beskutter mag machine, die paarste gaiers nog een kritje, is ik kan hem aan met tachers, ik is een clown met tachers, clown een neusje geheel. Bí chwain de gael parst an nimmet je verfarpes na herken. Na misk y cwrmach a loine. Fyddi'n coenol, yn dyna cwrmach o lein o'ch yr ciar. Fyddi, aha, gymas yr ef. Gymas yr ef. Ai, fe sif Jeshal. Well, bekan nervach. Agus bekan mar toiche or ha tod practicing idavial agus nushe hashin mar Caroline agus nushin hashin dolvi idan ars uler. Mis tú bhecha marú seáile bhí gopar conarú ciús go bhfuil chaálacha na parentans a Chan je bhain ar a chláánú gopar cála sa tan na parent nóisina fás chaálacha ar chéile san leach mar heolach agus nósin haisagad go bhfuil at ruchgacha skíres go bhfuil fiúnig an haí is at son éineach cemar a chaig aib. A uiag nún heráglas a háins nach seo as na rútans. Ha chopig áníon in isise go bhfuil sin ha mis mineach a fiochin caran nas cruúiad och grútach mar atá. A go má máchte lasta.
Agus dúach ó cha cóirtarú bhí go féicinn na chóradstaí. Mae'r efisyn i clwyniel gyma trich, a barach agos barach loch Trotternish a tien gan Skye Skye ych gach blion. Ha môr an y tyn yr chwyrst bus, ys yn gan a t-Eilean, fer yn tyn torst gw aad chyn pria i'r fiag gan Skye. Ha Lion bria sairi fatter yr cwlw yn ys, se dirig y jaron na ham, agus an gairig fi flwch agus fwyr. So, Donald, it's in degrees of really bad to bad to not quite so bad. This bit you're going to have to be careful about because that I spent a minute trying to get my welly boot out of that. It's just pure clay. So if you're ever going to this bit, walk around here, okay? Yn yw habwynt fa ynt yn y companion y fys y tortlwch Trotternish gan yn Skye. Yn ober lai yl y chwrco yn tŵf agus at y dol y chwtiche le fi y gwrach y staran, sias chwn y traha dan y staffen. Se molt staffen y channer ys yn traig. Volunteering. I suppose everyone should do it, eh? So this path you can probably see behind us has been a bit worn out. I think farm vehicles, quad bike would be handy today. I don't think there's going to be one. It's going to be all manual labour. And it's a beautiful day for it though. So out and about, no batteries, no phone, no internet, no bother. We'll just get some digging done, fix a path. And I'm already looking forward to my peace break. I was actually hoping that we'd be meeting a really grumpy old farmer that would be like, oh no, oh I tried to do this last year and I crocked my back. But no, they're no grumpy at all. I like the grumpiness of old school. But these guys are so nice and so polite, almost upsets me. And they've taken us for a wee walk down the path, so you can see yourself there's a bit of a glare, a wee bit of muddy track. So at various stages we're just going to dig through, put in some sort of copestones, fill in a wee bit at the back, bit of drainage. It's going to be wheelbarrows and sweat. This week, 6 of us are doing this from work. Later in the summer, I'm sure there'll be other guys out doing something else. Coming up here 14 years ago, there was less people. So the benefits of more people coming is more goes into the community, people spending in the shops, that sort of thing. But the infrastructure, and I think this goes for the whole country. Again, 14 years ago, you had 4 seasons. Nowadays, you kind of think there's winter and then there's roadworks. Because there's so many vehicles, so many people, car parks getting worn out, not enough toilets, simple wee things, you know. So I think to make everything a bit more comfortable, if there isn't the funds to do it through governments or councils, then folk just have to get in there and sort of dig in. Hannes y gwybod ag wrws yn y sier. Wrws y chai chwyr ar fewn le mwyntiau na Skye ar sy'n disach economicach a hort ar staffen. A bog fluchen daste a tá ráig ar a bhíann agus an nóir sin tún de gcuisce agus an nóir sin ráig eile na heachgain agus a sin canning go bh gran mór ar a dhéanamh ar stáit na céimne mar seo is na háitin an parcí agus go deach na ráidin ach a sin is an uras a fiochan sin i dhéanamh ag na bear le gopar le buine mar seo. Sin ar sons gyd híclú tuiris seo is go coscat baracúine seo is gyn cosichat chimical a choirs nach a fécinn có brias a há agus nóir sin go bhí tuigse ach go bh duine a furocha seo agus gníim sin radar ar a bhís cuideachal ar son luchttuiris agus ar son duine a furocha seo cuideach. Stoch go thula company a sin seo go tríchrí rabís na ruta dhéanú agus ha sin na faracin ha sin gasanasach go maith nó bar ha dhéad san dhéanú go bhíh barach buanin ar son obair mar seo a dhéanú agus dhéanú a na áteach ó bríomhí seo go deach. Let's go for that. We want to line each side of it with stones and then fill it in. We do various
types of jobs like this where we get volunteers in to help with maintaining. Helen Cusland got a lot of money, so we have to try and get as much help as we can. You can see the state it's in. It needs a lot of work on it, and once that's done, then hopefully people know that it's a nice place to come to get down to the shore. But until we do that, it's not going to be a path that's very much used. I'm a bus driver, so I don't get enough hard work, not enough hard yakka. And when you do a day like this, I'll feel it tomorrow morning, and that's when you know you've done a day's work. So it's all good. That's not a rock, that's a pebble. You see, doesn't count. But I'm not taking that one. I travel all around Scotland. I'm quite lucky. So if I'm not up here, then it's Orkney or Lewis or Mull. But this is the bread and butter. This is where we come very often. It's a busy place. When people come to Skye, they want to see the trot. They want to see Trotternish, the Old Man, Kilt Rock, the Kerrang. So, this is where we come, very much. It's amazing in a day what the guys have done. It was a right muddy glare the other day. Now you'll see yourself when you have a walk down the path how magnificent it looks. I guess you get something out of volunteering with these guys. It's hard work though. How do you know? Hvis man ikke kan dekord nå på rød, jeg skal at det fikk ikke at det tjuffer mor igjen og en flere har så, jeg har ikke en del gevise hørsnakt alt så det er skudjak. The back's tight, the forearms are tight from lifting. Oh, everything. But it's good. It's real work, and so we'll sleep just fine. And the beer's going to taste awfully sweet. I'm fine. Honestly, I can do all that. No bother. Yeah, 47's a good age. No bother. I've got more in me. It's a shame the sun has to go down. Oh, wellies, they're wonderful. Oh, wellies, they're swell. 'Cause they keep out the water and they keep in the smell. And when you're sitting in a room, you can surely tell when some bugger takes you off the wellies. If it wasn't for your wellies, where would you be? You'd be in the hospital or infirmary. For you would have a dose of the flu or even pleurisy if you didn't have your feet in your wellies. En nachhyrys, ha skip y drama chi dy fodie, diesiolwch y son y fod. Agus drama cael ga gydyn yn ymen. All about commitment, guys, and giving it everything. Oh, absolutely everything. Láta gorí sciabhach, cáil diach tegrúnd, sanna mellan kraut ar, garí thugur daun.